Dag, schattie. Hela. Hela. Dag, vriend. Aja. Nog 4 dagen. Nog 4 dagen. En papa komt naar huis. Kijk eens naar mijn stoere t-shirt en mijn nieuwe broek. Mooi, hè, papa? En ik kan ook al aan de dingetjes. Kijk eens. Ja, draaien, hè, schat? Draaien, hè, schat? Ah ja, ah ja. Je bent zo vooruit gegaan, hè? Jump, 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 jump. Tada! Jump, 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 jump.